molken als motor of molken als sloper van de Friese economie. In deze bind dompelen wij us onder in het molkwotum. Kees Koman die zich een ramp doet een ierlien het kwotumdragong en hij liet het ook nog een klik kregen te hebben. En verder hebben we uw eigen Friese taalmotor in de studio, Annemarije Bloem. Zij heeft weer een heel soort primeurs in haar taalrubriek. Goeie, dit is bind op de dag dat er een tekort dreigt om wenningen voor Ouderijn. Onder een organisatie ANBO komt Joet mij alarmerend nijs. In 2020 had meer dan de helft van de gemeenten een tekort onwennings speciaal voor ouderen. Hield iets meer mensen willen zolang het gaat thuis in het eigen dorp wenen blowen. Maar het probleem is dat de huizen daar vaak net geschikt voor binnen. Een protte ouderen had yield net om haar eigen huis aan te passen. En het gevaar is dat senioren daarom verhuizen moeten uit de eigen vertrouwde omjouwing fotus. Maar de binnendwarpen die je wat op betocht ha. Ja, en die twee dwarpen, in ieder geval twee dwarpen die dat dienen, dat zijn Moira en Ljussens. Nou, ze hebben daar een project en dat heet het Nije Dwarp. En daar zetten ze haar in voor Ouderijn wenten onder oren. Tetty Stiemsma, initiatiefnummer. Jim viel dat dus kennelijk al wat ook om bij je met dwarp, of net? Ja, inderdaad. 2 jaar Lindo kregen wij al verschillende keren de vraag van kunnen we net nog een paar Ouderijn wenten erbij krijgen. Er waren in 2011 de 3 hele mooie 3 onder een kapwenten bouwd. En maar ja, de wenningcorporaties die loeken harden waarom. Dus ja, we moesten zelf initiatief nemen. En waarom dienen ze dat? Ja, ik denk dat ik een beetje landelijk beleerd heb. Na de fiasco's van onder andere Idesta, meen ik dat het heet. En ze verzeggen vanzelf ik wil dat er krimp weer in het dorp. Ja, en mensen die voortgaan, ze dachten, er is geen markt meer voor. Nee. En toen moest hij hem zelf wat bedenken, want heb je een gezin in de Holle of een oudere echtpaar in de Holle waarvan je denkt, ja, daar moesten we wat verregelen? Waar ben het? Nou ja, als ik een denkbeeldige naam neem, maar die wij verdergen hadden, dan denk ik aan Matten en Elkje Groen uit Ljussens, een ouder echtpaar van plusminus 75 jaar, die graag een seniorenwend wil, maar er is net een op voorriet. Nee? Maar er bent toch wel wenten daar, of net? Er zijn wel wenten, maar ja, ouderen die willen graag een wens hebben met een slipkamer beneden, met een badkamer beneden. Wat een lietsere tuin, echt een geriefelijk huis. En dat gaan we die mensen ook. Wij willen net graag dat ze uit Ljussens gaan om die reden. Ja, maar mag dat nou wel? Ja, als het zo terug dat er net een huis bij komt, dan mag dat wel. Dan moeten ze naar dak om daar. En mensen willen toch graag op oudere leeftijd. Die binnen verbonden aan het kerken en aan al die verenigingen, die willen daar graag bij blijven. Ja. U woont in E, hè? Ik woon vlakbij Ljussens, ja. Dus dat is ongeveer dezelfde problematiek. Krimpgebied, merkt u dat ook dat het daar speelt in uw dorp? Laatst was er een geboortegolf bij ons. Oh. Dus 7 kinderen, hè? Ja, 7 kinderen op 1 dag, als ik het goed heb begrepen. Dus ik denk dat het probleem voor maar natuurlijk gaat hij het overal spelen. Daar kan je wel... Ja, maar dan kun je dus dat eens keer. Dan kun je dus denkbeeldig mensen in de Holle hebben van waarvoor je wat doggen. Maar Jim ging ik nog verder, want die truienwedding die komen er, omdat je een wenningcorporatie oprichten hebben, mooi dorp. Wij binnen nog de om een wenningbouwcorporatie op te richten. Laten we het positief nemen. Ja. Maar kan dat zo? Maar kun je gewoon als dorp een wenningcorporatie oprichten? Zeker kan dat. Hè. Je maakt natuurlijk de financiële middelen hebben. En dat is vaak het heikele punt. Ja, daar stagneert het vaak op. Maar als wij yieldsitters hadden, dan kunnen wij daarmee los. Ja. Ja, want wij vernemen gewoon, er is verlet van. En na een week, door de week precies, terwijl 4 april, komt er een delegatie van Wenningbouwcorporatie Thuiswaaien. Komt naar Moira Ljussens. Als ze komen weer waarom? En er is een nieuwe directeur bij Thuiswaaien, Jeanette Dekker, en heel positief alweer. Dus we hopen harder van het wordt zoeken dat het belangrijk is dat er net alleen natuurlijk in ons dorp, maar ook in andere dorpen, dat er seniorenwenten bij komen. Ja. Het is gewoon zo belangrijk om de mensen zo lang mogelijk in het eigen dorp te houden. Ja, dat je kiezen mochten, hoe lang? Altijd in het dorp Wenningblowen? Altijd in het dorp Wenningblowen, zolang het mensen het graag willen. En zwaar is het verhonden. En we gaan buren hulp opzetten, dus mensen die kunnen bij alles helpen worden, bij boodschapje, bij ritjes naar het ziekenhuis. Dus ze hoeven niet meer naar de grote kernen. Oké. Nou, hartstikke bedankt.
succes ermee. Maar het opzetten van dingen, ja, dat lijkt me wel bijzonder. Dat is niet een keer basis is van drie wenningen in het dorp. Ja, aanstaande zeggen we trouwens ook nog even heel wat oors. Want we hebben het Zwarte Zilver. Dat zijn verhalen over Frieske Hines die de documentaire reeks Het Zwarte Goud net helle hebben. Maar die te mooi winnen om voor te smieten. Nou even naar de molken, want in Ierlien zijn wij hier in Bient dat het D-Day wie voor de Frieske boeren. En lang om let wienen ze dus verlost van dat vreselijke molkwotum dat ze bij de straat pakten. Nou, in Ierlien blijkt dat het afschaffen van het kwotum uitroem te wijzen op een grote ramp. Allereerst, dat vindt Kees Koolman, schreeuwer van het boek waarin hij zei, ja, het komt net goed, het is een grote ramp. Dat heeft u zo opgeschreven een jaar geleden. Ja. Visionair. Ja, een visionair, dat zeggen ze nu. Ja. Nee, ik denk niet dat ik een visionair ben. Ik denk dat ik wel een boerenverstand, als ik die uitdrukking mag gebruiken, heb. En ik heb goed geluisterd naar de verschillende partijen. En ik heb ook gezien dat de lobby een enorme macht heeft. En ik denk dat het daarmee te maken heeft dat heel veel boeren eigenlijk in de val zijn gelokt. Ja, want kunt u even voor mij schetsen wat nou precies de ramp is? Wat is de grootste ramp? Nou ja, de ramp is dat er nu zoveel gemolken wordt dat de pakkenhuizen, precies de reden waarom in 1984 het quotum is uitgevonden, dat de pakkenhuizen weer vol komen te liggen. Dus het gebeurt exact hetzelfde als in 1984. Er is veel te veel melk. De drie noordelijke provincies willen 30% meer produceren. Nou, een kind kan begrijpen, als je 30% meer produceert, dan krijg je ook 30% meer poep. En dat is juist het probleem. In een milieu, de milieuwetten worden steeds strenger. Brussel let daar heel goed op. En Nederland zal daar ook aan moeten voldoen. Dus je komt met de rug tegen de muur, zoals een boer, Wietse Terpstra, dat heel mooi zei. China wil misschien wel de melkpoeder, maar de stront willen ze niet. Nee. Die gaan ze niet eten. En dat is ons probleem. Ik begreep ook dat het een probleem is met kalfjes. Tenminste, daar hoor je verhalen over dat er een overschot is aan kalfjes. Nou ja, je kon ook al van tevoren weten dat boeren rekening zouden houden met de nieuwe kwalificaties. Hè? Het fosfaatplafond, de fosfaatrechten. En in juli zijn heel veel boeren, de grote boeren, zijn op zoek geweest naar koeien. Koeien en die werden uit Tsjechië, uit Duitsland, uit van verre gebieden werden die hier naartoe gebracht. En die zijn vervolgens weer in december allemaal naar de slacht gereden. Dus omdat de melk levert niks op. Dus en toen kwam ook Friesland Campina met jongens liever minder melk en dan krijg je een bonus. Dus je kreeg een bonus om minder te melken. Dus het is allemaal, als je het zo ziet en als je ziet wat er is gebeurd, het is heel simpel. Mensen willen niets leren van de geschiedenis. Nee, maar toch zien we overal van die megastallen, ook bij jullie in de streek, ook bij mij in de buurt. Ja. En dat kan dus eigenlijk helemaal niet uit. Dat is allemaal weggegooid geld. Nou ja, het zou wel eens kunnen gebeuren. Er staan echt veel boeren hebben het op dit moment heel erg moeilijk. Er zijn wat kleinere boeren die het wel langer uit kunnen zingen. Maar ik denk niet dat dit nog een half jaar of zo moet gaan duren. En dan zal je zien dat juist de nieuwe stallen, de megastallen, gaan, vrees ik, omvallen. Ja, ook boeren die u heeft geïnterviewd? Nou, die zijn wel net iets conservatiever. Ik denk wel dat er eentje bij zit die het ook op dit moment die ook veel groter wilde. Dat hij het ook moeilijk heeft met de melkprijs. Hè? Want het is nu de kosten zijn hoger dan dat oplevert. Dat kan je een tijdje volhouden. Maar de boeren verdienen al langer dan een jaar verdienen ze niets. Maar wel flink geïnvesteerd. We gaan niet alleen maar klagen, want u heeft ook oplossingen. En een van die oplossingen is op een andere manier dat boerenbedrijf te runnen. Wat kleiner natuurlijk. Hessel Agema, dat is een man bij jullie uit de streek. Ja. Die doet het op zijn eigen manier en wij zochten hem even op. Even nog achterom zien. Maar even no vluggen zo voort. Ik wil hier graag heen, want wij proberen zelf economisch te werken. Maar ik vind het zo belangrijk dat de ecologie in de economie te geren gaat. En dit soort dingen, dat is kruidenrijk. Waar vogelbescherming in Joden daar ik mee bezig is, red de rijke weide. Nou, hier staan we bij zo'n stukje red de rijke weide. Je ziet het nog net onder bloemjes, maar daar is nog te betijd van. Maar je aan maar in april en mei. Nou, en daar kan ik die jonge vogels zien worden. Dus onder die biodiversiteit, die kroeden
extra teruggeven zijn. Wat doen die met de dieren en wat doen die weer in de humane wereld? Dat is ook zo wichtig. Dus die kwaliteit, waar wij als Schaltse natuurbeheer heel lang al mee aan de gang zijn, die kwaliteit is zo wichtig voor dieren, maar vooral ook voor mensen. Je hebt zoveel van die producten met dat natuurgedraaien terug heen. Dat een kool alle belang bij had om groen te blijven. Wat we nu hebben, die reizen hier in Nederland om proberen zo volle mogelijk kei te melken per hectare. Ik vind het schande. Ik vooral voor de biodiversiteit, maar ten eerste ook voor die jongere boeren. Dus bewuster met je hoe en wat gaan wij produceren. En het hoeft net altijd in de grote hoeveelheid te zijn. Dus die kwaliteit, dat is belangrijker. Tjö. Ja, dat zie je nog het waken. En dat puurt afval, hè? Ja, dat is een man naar mijn hart, hè. Dat is, dan vraag ik me ook af van, waarom kan het nou niet anders, hè? Want deze het net bij de bank West om te zeggen van, nou, ik wil eigenlijk een grote stal, ik wil meer hectare. Nee, integendeel. Deze man wil echt, die houdt rekening met de natuur. En ja, waarom zou nou niet de consument, ik denk ook dat de jongere consument, dat hij daar ook heel goed oog voor heeft. Waarom zouden we nou niet wat meer willen betalen voor een echt gezond bekertje melk? Wij misschien wel, maar er zijn mensen net zo volle yield. Die willen wel eens een lekkere schnitzel voor 2 euro. Ja, dan heb je dat verhaal van de kiloknallers. Ja, sorry hoor. Ik vind dat je daar, als je dan weet hoe er met die dieren wordt omgegaan, omdat jij zo goedkoop melk wil drinken, dan wil je daar toch ook iets, iets aan doen. Maar luidt het dan om de consument of luidt het om de producent? Want ik bedoel... ik denk dat het een combinatie zal moeten zijn. Nou, ja, of ze blijven nu net zo lang wachten tot de boel echt kapot gaat. Ja. Kijk, er wordt in het buitenland, overal wordt er meer en meer gemolken. Er zijn landen in opkomst, India, een land dat binnenkort zoveel zal produceren met veel goedkopere lonen. Wij zitten met de arbeid, we zitten met de dure grond. Dus als je niet van tevoren gaat ingrijpen, als je nu niet echt gaat denken van we gaan iets doen, nou ja, dan heb je het echt over een ramp. En dat gun ik echt die boeren niet, want die boeren die werken allemaal stuk voor stuk werken ze hard. Alleen zouden ze ook moeten zien, er gaan er veel meer over op biologisch. En ik denk dat de oplossing, dat uiteindelijk de oplossing, kies voor kwaliteit. Ja, nu ben jij een onderzoeksjournalist, heb je hierin gedoken. Ja. Zit daar nog een diepere laag in? Want ik bedoel, die boeren die hebben zich helemaal gek laten maken. Moet je daar niet gaan kijken van wat er in die politiek gebeurt? Nou ja, ik wilde eigenlijk een boek schrijven over de lobby, naar aanleiding van een ander boek, Egon. Die is zo verschrikkelijk sterk. En daar speelt geld speelt natuurlijk een rol. En daar speelt dan de politieke partijen. Ik vind dat CDA en VVD, zullen ze niet leuk vinden, maar ik vind dat die ook een slechte rol hier hebben gespeeld. Ot en Sien boerderijen, daar werd eigenlijk een beetje minderwaardig over gedaan. Dat is afgelopen. Maar we zitten in dat hele kleine Nederlandje. En we hebben te maken met het is niet anders, met milieu. We zitten met heel veel mensen op elkaar. Kies voor kwaliteit en vergeet die export, want die export, nou, zal de VVD helemaal gek worden als ik dat zeg, maar die export, de melkproductie, dat is op dit moment 65% export. Haal daar de helft van af of zo en kies voor kwaliteit. Ik weet bijna zeker dat de consument dat zal begrijpen. Oké. Hartelijk dank. Nou, dit is een nieuw boek is in de maak. Kan niet missen. Ja, dit weekend begint de documentaire Riegen het Zwarte Goud over het Fries kinder. Dat is een heel soort mensen uit, dat kan ik je vertellen. Nou, Friesland ook, die vliegen de hele verhaal over om de budgetting van dit Frieske icoon vast te lezen. Nou, bij u is deze week het Zwarte Zilver. Dat zijn verhalen die het Riegen krijgt net hel, maar te mooi binnen om voor te smieten. Nou, je hoort het verhaal van het concours in Warkum. Het grootste bezit op deze aardbol is elke beste vrouw en een mooi hinder. En dat vind ik belangrijk, dat je een mooi hinder hebt. Dan zal ik hem even de andere kant gaan laten, dan kan je dat nou mooi zien. Joke haal het hinder er een beetje. Ho. Zo. Dit hinder is A, voor een Fries hinder. Een mooi grut hinder. Dan moet er even poepen, dan staat er net op zijn verdedigst. En dit hinder, dat het eigenlijk. In een stapje vooruit en kan de strand nemen oprijden met een scherpe hoop.
Dit hinder heeft een prachtige mooie hals. Een Fries hinder met een beetje een zwanenhals. Hij moet hier net een volle onderhals hebben, maar hij moet hier een mooi gebogen kap hebben. De kunst van het tuigen is om een hinder om zo mooi mogelijk in een hele mooie houding erin te letten. En de kunst van het tuigen is dat je eigenlijk een beetje de duivel in je hebt moeten om zo heeg mogelijk te eindigen. Als je te goedelijk bent, mijn vrouw zei het wel eens, dan wees dan sliepen op een chaise. Dus, maar jongen, de burger erop. Het moet nou gebeuren, want de prijzen bij na de tijd ompraten. Dan hoeft het niet meer. Je moet op het moment al daar, dan moet je even vlammen. Maar ja, de concurrent doet dat ik. Zet hem er maar voor, Jook. Ik heb eens een hiestekenner gehad, die zei je mij, ze moet het kunstje ik even leren. Nou, aan u is de vakmanschap om te proberen zo volle mogelijk uit een hinder te halen. En het hinder krijgt steeds beter in de gaten. Toen hij van mij dit begon, toen moesten we wel een tik maar de sweep in, want toen dacht hij, nou heb ik mooi genadraafd. Ze moet leren terug te gaan totdat het ouder is. Nou, die dingen zijn heel belangrijk. De eigenaresse zit te plak. Oh, zo. Deze hinders beginnen al in de gaten te krijgen dat het wet het omgeeft. En hebben dus al een spanningsveld wat heel positief is. Nou, daar gaat ze. Zo, nou ga ik haast niet naar de dik en dan wil ik even zien hoe het er langer eruit natuurlijk. Ik zit altijd met mijn dochter, ik geloof dat zij heger is dan ik. Want dan had de vererving goed geweest. Ja, mooi zo. Goed zo. Dat is goed. Ja, laat een applaus beklinken als je zegt van deze jonge dame moet het gaan winnen. Laat het maar horen. Ja, dit weekend het eerste deel van het Zwarte Goud op televisie. Ja, en nou is het tijd voor de mannelijkse taalrubriek. Annemarije, welkom. Wat leuk dat je er weer bent, maar van alles op tafel. Ja, nou, ik ga er weer zin in. Ja, nou Zeker. mooi. Mooi tijd, hè? Ja, nou, kom echt. maar op. Wat heeft mij nou? Nou, we beginnen vanzelfs met een Fries kopediek. Want wij kwamen een prachtig huisketje in Paraguay met een gedicht van Tjits Peenstra erop. En dan zien we even mooi. Zie je hier Ja, dat is mooi. Hoes van stilte. En er staat dus dat hele gedicht van Tjits die het er dus op. Ja, dat vind ik wel geweldig als dat zo tjin komt. Dit zoest toch heel willen, thuis? Dit zou ik wel op in huis willen. Oké. Ja, Ja, zeker wel. En ja, dit is een beetje de uitsturing van al je primeurs. Want ik heb van alles te vertellen namelijk. Dus ik heb heel wat zin in Joet. Want we beginnen met het Grut Fries Dictaat van 2016. Dat komt er namelijk aan. En ik mag je Joet bekend maken wat dit hier schreeuwen zal. Oké. Komt-ie? Nou, Sietse de Vries. Sietse de Vries. Ja, Sietse de Vries is journalist en schreeuwer van boeken als Pastro en Vongers en Bak. Ja. En de film Bak is hier is die ik verfilmen. Ja, we zorgen hier rond werk op Louter Kranten redactie. Yes. En Sietse zal dus het Fries dicté voor 2016 dus schreeuwen. Dus ik ben heel benieuwd dat hij er dit keer van Maatje zal. En ja, mensen thuis, als je nou denkt, ik heb de X-factor van de Friese taal. Nou, dan kies je dus op je aan en kies mooi aan het kwalificatiedicté. Want die moest je eerst even kwalificeren. Oké, Kees opletten, hè? Met dat Fries van jou is dramatisch. Dus we krijgen nou een test? Ja, we krijgen een testje. We krijgen al de eerste zin uit het kwalificatiedicté van dit jaar. Dus van 2016. oké. Het Nou, naaien. Oké. Ik maar dan, hè? Ja, Op 4 juni kuieren en draven duizenden kleurig klaaide Friezen en Hollanders, jonkjes en famkes, grutten en lietsen, op ien en dezelfde dag man en vrouwmachtig over het asfalt of beton van de Slachterdijk. Oké. Ja. Daar staan heel wat flatertjes in. Nou, kuier je, mag ik dat zeggen? Ja. Met Toezenen. toezener, dat is echt fout.
Hollanders is fout. Hollanders? En, Ja, wat, het is We hebben hier een Hollanders. kenner rond aan. Ja. Ja. Dat weet en zo. er wie nog... Nou, ik zeg ik in die ken ik net. Jonkjes. Ja, jonkjes, toch? Ja. Hoezo? Hoe schrijf je jonkjes dan? De G moet eruit. Oké. En is Ian en dezelfde, want mijn ding is Ian en ertussen. dezelfde. Tjie, ik verklap nog niet, hè, want deze zit Ja, dus echt... hey. Ja, nee, dat doe ik net. Nou, slachterdik, maar haardletter. Ian, ja? Bam. Ja, oké. Nou, dit bent het. Mooi. Mooi, ja. Nou ja, je hebt zeggen, dus hier zitten heel soort flaters in en die mag je dus uitfilteren. En de kist dus op verschillende wijzes kist kwalificatie dictation op omroepfriesland.nl/frieskdicté op de omroep app. Maar in de komende dagen komt het ook in de Ljouwerte krant en het Fries Dagblad te staan. Dus dan kan je dus maar schriftelijk is het inleveren. En de beste 34 instuurders die zitten dan straks bij het echte Grut Fries Dicté in de Stetersteel oké. in het provinciehoes. Dan heeft ik wat kwaliteit. Ja, Ja, superleuk. mooi. Ja, nou en dat wist wel Roelof. Ik houd van mooie hippe dingen en ik houd heel van mooie hippe Frieske dingen. Ja? En ik heb een nieuwe favoriet, want mijn nieuwe favoriet is Wieze Wudden. En Wieze Wudden maakt echt geweldige dingen. Ze maakt het is eigenlijk is het een heel gaaf stationery. Hè? Stationery nemen ze dat. Dus een merk, maar alle verschillende dingen. Ze hebben bijvoorbeeld geweldige kalenders. 4 het leven zit vol met prachtige quotes, mooie Frieske quotes erin. Ja, nou luister krijg deel nou dat ze daar in beeld hebben. Oh ja? Even Nou, omheen nog houden. even. 4 het leven. Nou, 4 het leven. Vol met alle quotes. En die quotes die staan ik alle keer weer op kaarten. Bijgelijks deze. Ik wil maar de daai-knapper nou als zin om morgen. oké. Mooi. En Die is dit voor zo? jou. Dat is een Ah, dat Schotje. is een Scotje. Nou, dank u wel. Mooi. En deze is voor die vriendin van mij die nou correct zwanger was binnen. En nou wat zit er maar in hun buikje. Platte buik. Hier al. Stier me net. Mooi. Dus alle leuke dingen van Wieze Wudden. Ja, En wat zij willen eigenlijk dat is even een beetje oorsnij de vraat just. Maar die mooie quotes van haar. En ze willen het eigenlijk zo dat ze zeggen van... Dat is de oorsnij just, maar wel met de taal van die het. Nou, dat vind ik vanzelf Ja, dat is prachtig. mooi. Het Friesk. Dus daarom gaan ze de kiezen voor het Friesk. En dan komen we eigenlijk uit op het orenonderdeel. Want dat geldt liep je vanuit die het. Ook voor dit boekje. En dit is eigenlijk even heel wat oors. Ja. Dus het boekje voor altijd in uw het. En dit is speciaal maken voor tien van... als je op ziek bent naar gedichten en woorden van treest in moeilijke tijden. Dus eigenlijk dat hij een stoorn is of dat hij heel ziek is, kies je prachtige dingen uithalen. En heel veel ben meestal dan op ziek naar iets moois om op een kaart te schrijven. En dit boekje is dus nij en heel populair, omdat je geweldige dingen staan. En het ziet er ook heel mooi uit. Ik heb hier prachtige tekeningen staan erin. Het ziet er echt schitterend uit. En ik heb even eentje van Auke Peenstra, die het kwartling zelfs verstoren is. Ziet ik een hele mooie in. Mag ik je wel even voorlezen? Ja, Thomas. Elke morgen zal de wien weer waaien, vleene vogels, bloeien bloemen op een nij. Dags zal niet in het leven weer hetzelfde wezen, want do bist er net meer bij. Nou, Ja. vind ik Mooi prachtig. boekje. Vind ik heel bijzonder dat dit er in het Fries Ja, jij is. steekt een soort in het mensen, maar begrafenissen dan één keer naar die Friese taal griepen, hè? Dat ze dan een gedichtje hebben. Ja. Nou, we sluiten even af met wat fleurers, hoop Ja, ik of net. zeker Ja. weten. Ja, want ik heb dus nog een primeur. Ja, ik zei al, het is de aflevering van al de primeurs. Want er is een geweldig nieuwe serious game is er ontwikkelen voor BN in Friesland. Wat is Weet dat? je, een serious game, hem was van serious game yet. Het is een serieus spul. Ja. Oké. En daar kun je dus van leren. Dus het is best aan gamen, maar tegelijk leerst ook. Oké. En Grendel Games en de AFOK die hebben gewerkt aan de nieuwe app Meestertuin. En die Meestertuin is echt hartstikke leuk. Daar hebben we een filmpje van. Ik heb even een ideetje krijgen van hoe dat er ontdekt gaat. Ja. Dus je klikt hier om te starten. Dan heb je een tuin met alle meusters. En het is een soort van, net een bistentuin, maar een meestertuin. En dan mag die meusters tevreden houden. Maar om ze tevreden te houden, mag je alle keer opdrachtjes over het Friesk dan. Bijvoorbeeld in wat voor woord is dit lood door dwarren varken. Als dus iedereen kiest die het dan net is. Goed die. Dit is de echt voor BN dus. Ja, maar ik denk dat een heel soort door Fries hier ook een soort van opstek. Nee hoor, nee, ik snap er niks van. Maar dit is wel heel leuk, want dit is gewoon op een battelijke wijze Frieske taal leren. Ja. En ik zou zeggen, nou, voor al uw Lietse, grut Friesk dictators in het DAP is dit vanzelfs geweldig. Dit is om een mee te begin. beginnen. Nou, dat kennen elke niet, maar dan. Horen mannen. Graag, Ja. ja. Nou, samen een heel soort mooie ideeën weer op. Jim, ik bedankt hè, voor je verhaal. Ja, jou dank voor het zien, want dit wie alweer. En ik wens je nog een hele mooie jongen verder.
Scott. Ik moet je wat vertellen. Ho, even wachten. Ik moet eerst, want morgen in Bient zoeken wij naar alle mythes over het Frieske hinder. Jo, nou maar het alweer. Wat wie er? Nee, blijf maar.